Welcome, Waterman mensen. It is the month van Augustus. The month van Augustus is the frequency of Juli frequency. Juli frequency on the number 5, number 6 en number 7 energy. De 2 eerste week voor jullie Waterman mensen is super good. 2 laatste weken is minder omdat je shift to a 9 frequency energy. Dat betekent dat de frequency wordt hoger, dus het is moeilijk met deze 2 weken om te gaan. En je kan het best wel zien in deze lezing en layout dat de moeilijkheid komt op in deze 2 laatste week. Alleen voor jullie Waterman mensen in your house, het is best wel goed omdat jullie Waterman mensen krijgen bescherming van een machtige figuur waar is een overheid institution dat helpt jullie Waterman mensen en beschermt je. Dus als je bent een onderzoeker, je werkt voor, je bent een ambtenaar, je bent een politie, je bent een fiscal, een VIA, je bent alles wat mee te maken met internationale rechten en dat soort dingen. En als je laatste namen lezen, de Waterman lezen is zeer goed voor jullie. Omdat dat heeft mee te maken met overheid instantie. Het heeft mee te maken met onderzoeken. Het heeft mee te maken met alles wat je werkt met overheid. Oké? Dus Waterman is altijd overheid. Ambtenaars, oké. Weeskal is dokters. Tweeling is legalities, rechten, dat soort van situatie. Dus voor ieder zodiac daar is een career part. Maar voor de Waterman is altijd overheid instantie. De inlichtingendienst en dat soort van mensen is goed te luisteren naar de Waterman lezen. Maar alle lezen, maar de Waterman lezen heeft meer omdat die heeft mee te maken met overheid instantie. Oké? Nou, als we bekijken de eerste week, daar is een situatie waar een Waterman persoon communiceert en zit een jong kind te beschermen. Omdat deze Waterman mensen kunnen recognize dat een ram gebruikt een jong kind informatie te falsify, some soort van data en informatie. Nou, mensen in authority, nou kom achter dat een ram gebruiken een jong kind, oké, ik ken meerdere kinderen en zo. Mensen in authority gaan nou recognize hoe een ram had een nieuw start gekregen. En mensen krijgen inzicht en gaan nou recognize de oneerlijkheid van een ram. En hoe een ram gebruikt jong mensen om zo'n soort van manipulerende situatie te doen. En jullie Waterman mensen gebruiken de zware van de waarheid over een ram. Dus dit komt op voor jullie Waterman mensen, oké? Dus het is zoiets als jullie Waterman mensen willen weten waar is een kind. Wat is gebeurd met een kind. Een ram kunnen mishandelen kinderen. Mishandeling van kinderen door een ram. Een ram gebruikt kinderen om soms soort van nieuws door te krijgen. Dat soort van situatie komt op waar jullie Waterman mensen gaan nou recognize en gaan keihard tegen deze ram mensen voor wat ze heeft gedaan. Dan als we kijken, we zien een situatie waar heel veel van jullie ram willen oplossen. Heel veel van jullie ram willen een kind vinden. Heel veel van jullie ram is op zoek naar een jong scorpion. En recognize dat een ram heeft een jong scorpion iets gedaan. Dat kind is niet te vinden of soms soort van oneerlijk spelletje. En jullie Waterman recognize that a layer creates some sort of a problem for a young scorpion. En jullie Waterman gaat op zoek naar waar deze young scorpion is. Omdat jullie recognize dat een Leo deed iets tegen een young scorpion. En
Die is nou op zoek naar deze person. So here, a young Scorpion wil dat een situatie is over en dat ze come out of een situatie. Omdat de young Scorpion recognize wat is gebeurd bij ze. En jullie, Waterman mensen, zit deze person te helpen. Heel veel van jullie gaat recognize een problematic situatie, verdriet voor een boodschatte person. Een boodschatte person heeft heel veel verdriet. Een boodschatte person moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Misschien aan jullie Waterman mensen. Mensen nou komen achter dat een young crave vanuit het buitenland hebben heel veel geld opgelegd. Een young crave. Dus de situatie voor heel veel van jullie gaat nou recognize. Wow, omdat het is in de huis van buitenland en verdriet voor jullie Waterman mensen, omdat jullie Waterman mensen gaat recognize dat een boodschatte of een young crave vanuit het buitenland heeft een heleboel geld opgelegd, oké? Dus wees voorzichtig, omdat deze situatie komt best wel op. Als we kijken je huis van money, het is goed. Heel veel van jullie wordt blij. Heel veel van jullie en je partner is financieel stabiel. Dus is best wel goed. Heel veel van jullie gaat nou snappen dat daar is multiple manieren om geld te verdienen. Heel veel nieuwe kansen, opportunity. Als je bent een ondernemer, dan krijg je multiple mensen wil je service krijgen, oké? Dus dat is zeer, zeer positief. This energy is in your money house. It affects you in de hele maand en this is positive. Dan als we bekijken je alledaagse duties, heel veel liefde around the house, op de workfloor voor jullie Waterman mensen, omdat jullie Waterman mensen komen achter iets van wat maag heeft gedaan. Jullie Waterman mensen recognize a foul play van een maag en een ram en wat de maag en een ram heeft gedaan. Nou, this is Venus in Waterman, dus this is positive, dus er is heel veel liefde, heel veel steunen voor jullie Waterman thuis en op de workfloor. Voor een maag, daar is een touw moment, omdat jullie Waterman hebben maag gepakt voor some sort of a fraud. Een maag en zijn partner wordt gepakt voor fraud en de verbruiker van een situatie waar ze heel veel geld verdient. Dan mensen gaan nou recognize dat een ramman is onze verdienste of zijn rijkdom gekomen door fraud en andere mensen op te leggen. Dus dit is een situatie waar heel veel van jullie Waterman mensen is nou keihard achter een ram. En recognize dat een ram gebruikt jonge mensen om zijn rijkdom te creëren. En heel veel van jullie gaat zorgen dat deze persoon is gepakt voor zijn daden, voor wat ze heeft gedaan. En recognize hoe deze ram is aan zijn rijkdom krijgen. Nou, dit komt op als een ram of het komt op als een stenbock person. Wat mensen nou gaat nou achterkomen dat deze ram en deze stenbock is aan zijn rijkdom gekomen door manipulatie van jonge mensen. Dingen te doen, dat is niet van boven water. Dus dit is een chaotic situatie, maar toch, als je hebt een eikel zaak, je gaat echt geld gaan verdienen, maar voor sommige van jullie het is een situatie waar je gaat echt achterkomen dat een ram en een stenbokman manipuleren heel veel mensen om te verdienen, heel veel van ze. Verdriet voor een tweelingvrouw. A huge succes. Jullie Waterman mensen krijgen huge succes over een tweelingvrouw. Jullie Waterman mensen recognize dat een tweelingvrouw zit te liggen en bedrukker. Jullie Waterman, whether deze vrouw was je partner of gewoon een algemeen mens, je recognize wat deze tweelingvrouw heeft gedaan en je hebt een huge succes over deze tweelingvrouw. Oké? Dus mensen that use media, social media, and that sort of a thing, it is good for jullie, okay? Dus social media, heel veel van jullie dat have ruzie met een tweelingvrouw, je wordt succesvol over de tweelingvrouw, omdat
mensen nou krijg inzicht en recognize dat deze tweelingvrouw en Leo was niet goed bezig. En deze Leo-man wordt je grootste vijand, maar het is een situatie waar jullie, Waterman denkt, ja, je bent te ver, je en je vrouw is te ver gegaan. En het is een situatie waar ik ga denken, zoek mezelf uit, omdat ik maak me geen zorgen hierover. Dan we zien een situatie, geheim van een weeskal is nou boven water gekomen. Deze weeskal, zoals ja, is verdrietig, maar deze person wil, so it says, hope dat either je komt daarachter of er is hoop tussen u en deze en diegene. Maar het is zo als een situatie waar jullie bent, so it says, ja, het is een beetje raar, weet je, waarom je kunt zulke dingen uithalen. Dus het is zo, het is soms soort of een geheim contractual overeenkomst, some soort of een oneerlijke overeenkomst dat deze persoon heeft gecreëerd, dat je komt achter en deze persoon hoopt voor some soort of een nieuw samenwerking met jou. Ook dat je weet wat ze hebben gedaan, weet je, dat soort van ding. En je bent zo, het says, ja. Weet je, dus het is een weeskal person dat jullie Waterman mensen komen achter dat die mensen hebben iets gedaan dat was niet van toepassing. En het is zo, het says, ja, je bent nou aan het denken, ja, denk de persoon nou dat, weet je, het is gewoon water onder de broek of zo. Omdat heel veel van jullie, en ik zit te draaien omdat ik heb pijn in mijn knie. Heel veel van jullie gaat nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. In your house, Waterman mensen, is een groot succes met overheid, institution, your managers en dat soort van ding. Omdat jullie Waterman mensen is naar de kern van de waarheid gegaan, omdat de waarheid op te komen en achter te komen en oneerlijke situatie dat was aan de gang. En daar krijg je support van je managers of een overheid institution of some soort van machtige, want ze gaat je beschermen omdat je laat iets gezien wat ze was niet van op de hoogte. En door een onderzoek te doen, ze komt achter dat je sprak de waarheid of je los some soort van problemen op dat zij had lang aan gewerkt en had niet geweten die oorzaak van de problemen en waar wat de mensen hanteren. Het is zo, het is mensen was niet van op de hoogte wat was aan de hand. En nu deze bescherming komt voor jullie Waterman mensen, omdat jullie Waterman mensen laten iets zien wat mens was niet van op de hoogte of wat je baas, je supervisor of ongemachtig was niet van op de hoogte wat was aan de gang. Als we bekijken de house van family, de house van family heeft mee te maken met je krijgt een vijand. Nou, het is een situatie, ik ken een familielid, ik ken je man, je ex-man, je ex-vriend, je kindervader of moeder. Deze persoon komt op als een ram, a Leo, a crave, a weeskal en een steenbokman. Nou, als je bent getrouwd of hebt some soort van problemen met een familielid of met je ex, deze mensen komen op. En nogmaals, het is a crave, a ram, a Leo, a weeskal, a steenbokman. Dat wordt je grootste vijand vanwege doordat je hebt opgegeven en vertel over dingen dat is gebeurd. En daardoor, deze person creëert heel veel chaos voor je familie. Maar nu het komt tot een eind. Maar deze person eindigt op als je vijand. En het is zo, het says, ja, zoek mezelf uit. Ik bescherm mijn familie, oké? In the house of short-term contractual overeenkomst. Het is een situatie dat sommige van jullie kunnen
ja, je stap uit je huwelijk of je relatie. Je had een verkering met iemand. Deze person creëert een mes voor jou. Ik had een situatie dat je was getrouwd met een scorpion en je recognize dat deze scorpion is creëer een massive chaos voor u. Oké, dus je kan dat je hebt een verkering met iemand en ze creëert chaos voor je relatie. Of this is een massive situatie, omdat dit was een korte term situatie dat levert op heel veel problemen in je leven. En hier, degene komt om de excuses nou aan te boden aan jou. En jij bent zoiets als, nou, weet je, ja, goed, is prima, maar laat me met rust, oké? Vanwege doordat het is een situatie waar je recognize dat de mens was niet boven water, oké? En doordat je hebt ze helemaal uit elkaar gehaald voor wat ze heeft gedaan. Sommige van jullie, dit is een situatie waar je komt achter dat de scorpion koppel was echt niet goed bezig. En deze scorpion koppel komt terug om de excuses aan jou te aanboden. En je bent zoiets als, dat heb ik niet nodig. Het is goed, prima. Zoek het zelf uit, oké? En het is een situatie dat komt op voor jullie, dus wees voorzichtig. Nou, geen nieuwe start with a corporation institution. Sommige van jullie is een problematische situatie wat jullie gaat krijgen, omdat jullie willen op vakantie, of misschien jullie zijn op vakantie, hoor dat je vlucht. Ga niet terug. Een problematische situatie met verblijven voor jullie, omdat deze situatie is gebeurd in het buitenland. Dus hier is een heleboel informatie dat gaat even opkomen waar jullie hebben problemen met de vakantiehuizen, problemen op vakantie, situatie dat gebeurt op vakantie, dat soort van situatie dat komt op voor jullie in deze tijdlijn, dus wees voorzichtig. Nou, heel veel mensen gaan nou achterkomen over een buitenlandse persoon en some sort of zaak dat ze creëren. En mensen gaan nou recognize dat deze buitenlandse persoon, some sort of vergunning voor een huis dat deze persoon zegt dat ze hebben, is niet waar. Dus er is een situatie met een buitenlander, vis, kreef en scorpion. En mensen recognize dat deze mensen manipuleren de situatie en claim a house. En mensen recognize het is niet waar. De mensen wonen, de juiste mensen wonen in zijn huis en dat soort van ding. En mensen gaan recognize dat een vis, een kreef en een leeuw zit like geld te nemen over dat ze hebben een huis. En mensen recognize het is niet waar en ze wordt gepakt. Dus dat is positief. Dus de eerste 2 weken is de beste week voor jullie. En some sort of a problematic situatie. De huis, je money house zit goed. Waterman mensen, geen problemen in je money house. En heel veel van jullie Waterman mensen, dat is ondernemer. Je gaat creëren veel meer geld voor jou. Waar zit je geld ook? Heel veel van jullie, je geld zitten waar... Sowieso, je geld zit in het buitenland en het is een situatie waar een boodschap buitenlanden en een kreef buitenlanden hebben heel veel mensen helemaal opgelikt, heel veel geld. Dus daar ga je geld terugkrijgen vanuit het buitenlanden, omdat je recognize dat deze mensen manipuleren een situatie. Of je kunt buitenlanden mensen, dit is een boodschapper, een Ophiuchus of een kreef dat manipuleert een situatie en heeft heel veel geld genomen. En mens gaat het wel zien. Waar zit geld nogmaals voor jullie is in de huis van je boss. Career-wise. Een ramman en een steenbokman. Dat hebben manipuleerd een situatie en hebben rijk geworden. Door de verbruikster van onder mensen. En jullie Waterman mensen gaat recognize how deze mensen worden rijk. En deze zijn zakenman. Ram en een steenbok person. Oké. Nou, we gaan even kijken. Je kleur is geel.
Jullie hebben niet zoveel dubbele energies. Nee. Er is heel veel communicatie en jullie Waterman mensen. Communicatie is de sleutel en er is heel veel liefde. Heel veel van jullie Waterman mensen gaat een nieuw contractual overeenkomst gaan tekenen. Gaat een nieuw liefde gaan ontmoeten. Dat wordt je tweelingvlam of je zielfamilie. Heel veel van jullie dat was op zoek naar een nieuwe relatie. Deze nieuwe relatie ga je best wel krijgen. Nou, financial abundance, dat heb ik tegen jullie gezegd. Geld is geen probleem. Onverwacht overvloed van geld, eten, wat je wil. Je gaat nieuwe mobiels kopen, je gaat nieuwe auto kopen. Ja. De andere dat is hier dat heel veel Nederlanders niet doet is bidden. Nou, dames en heren, je hoeft geen christen of geen je bidden is over gevraagd om helpen, gevraagd om iets wat je wil bereiken, gevraagd om help, gevraagd om door te openen. Prayers of bidden zegt niet dat je moet op je knie aan je bed gaan. Nee, het is over de universe. Oké, we geloven. Als je bent geen gelovig om dat soort dingen. Bidden is zoiets als opa, oma is niet goed of iemand in de familie is ziek. En je vraagt de universe, je loopt buiten en je vraagt de universe, kan je zo en zo helpen? Je vraagt de universe, ja, ik wil een nieuwe baan of ik wil een nieuwe... Je vraagt de universe een probleem dat je hebt om op te lossen. Mensen denken dat prayers is to some sort of a form of God. Nee, het is niet zo. Het is over u. Recognize dat je bent connected met de matrix. En wat we noemen de matrix is dat wij zijn connected met het universal. Iedereen in het universe, oké? En als jij vraagt de universe is buiten deze earth. De earth is connected to a universe, oké? En moederhouder en vaderhouder. Als je vraagt die mensen voor hulp of je loopt buiten en je vraagt voor hulp, je ziet dat de mogelijkheid door is geopend om jou dat hulp te krijgen. Dus bidden is niet dat je moet naar de kerk, oké? De kerk was gewoon opgezet om mensen te manipuleren. En sommige mensen hebben dat nodig, oké? Niet iedereen. En daarom veel Nederlanders niet in de kerk geloven. Omdat je weet vanzelf dat is een manipuleren corporation or institution, oké? Want de institution dat vraagt je, ja, dat doet niks eigenlijk voor de mensenheid. Want ik zie niet wat ze doet eigenlijk, omdat... Als je komt achter wat deze mensen doen achter gesloten deur, dan ben je echt verrast. Maar het is gewoon bidden of prayers in Engels, bidden. Het is gewoon om te vragen, je gids, iedereen heeft 1 of 2 gidsen. Iedereen een engel dat beschermt ze. En ja, je kan ze niet zien, sommigen wel, vraag ze voor hulp, oké? Ik hou van jullie. Niet vergeten, thumbs up deze video. Ik spreek jullie. Namaste.